say we are in one accord. I did not do it. It's not the evidence to set you free. I just can't keep it to myself. Well, I thought that he has done too much. Welcome to MCTC Television. Hij kon niet eens praten, hij las het weer, ging naar buiten, kwam terug. Then he said, a friend of mine died. Toen zei hij, een vriend van mij is overleden. He said, it's not possible. En hij zei, het kan eigenlijk niet. Because Wednesday, the boy came to their office. Want woensdag kwam die jongen naar hun kantoor. And this guy was under 50 years. En hij was jonger dan 50. Nothing was wrong with him. He came to the office. They Er talked was niets about aan de hand. businesses. Hij kwam naar het kantoor. Ze hebben over zaken He gesproken, had over so plannen. many plans and things he wanted to accomplish. En hij had zoveel plannen en dingen die hij wou bereiken. And now 2 days later he got this thing that the boy died. En 2 dagen later krijgt hij een boodschap dat die man overleden is. My uncle, I mean, cousin, what do you call him? The son of my brother. Ja, mijn neefje. He was shaking. Die stond daar te So trillen. he called another guy to confirm whether it is true. En hij belde iemand anders op om te horen of het echt waar was. And the lady confirmed it. En die vrouw bevestigde het. He said, how did it happen? En hij zei, hoe kan dat He gebeurd said, zijn? it was on Wednesday. Hij But he zei, said, you came to my hij office on zei Wednesday. woensdag, maar hoe kan dat nou? Want op woensdag zat hij And bij he mijn was not kantoor. sick. En hij was niet ziek. They said when he left that office, Ze zeggen toen hij vertrok uit het kantoor, he was going and then he collapsed on the way. dat hij gewoon wegging en hij stopte in. And by the time they rushed him to the hospital, he already gave up. En toen zij naar het ziekenhuis werd gebracht, was hij overleden I was zomaar. sitting down there and said, God, this God. En ik zei, God, We can't understand this kind of things. we begrijpen dit soort dingen niet. And that is why we can give thanks every moment we sleep and we wake up. En daarom kunnen we dank zeggen voor elk moment dat we gaan slapen en weer wakker It's worden. a big testimony. En dat is zo'n groot getuigenis. That's why I laugh when Sister Ingrid said she's alive. En daarom moest ik wel lachen toen zuster Ingrid zei dat ze leeft. It's a big testimony that we are alive. En het is een groot getuigenis dat we I mean, there are levend so zijn. many things we want to accomplish and want to do. Once you die, those plans finish. En er zijn zoveel dingen die we willen doen, maar als je eenmaal overleden bent, is het voorbij. So the fact that we are alive Dus het feit dat we leven, is more than enough to praise the Lord all the is time. meer dan genoeg om God ten allen tijden te prijzen. And the Lord will help us in Jesus' En de name. Heer zal ons daarbij helpen in I'm glad to Jezus' be naam. back. Ik ben blij dat ik terug ben. Very, very happy to be back. Ik ben echt blij dat ik terug ben. For 2 main reasons. Om 2 redenen. That at least I'm coming here to meet my brothers and my sisters and my family. Dat ik hier ben teruggekomen ben om mijn broeder, mijn zusters en mijn familie te ontmoeten. And the second reason, En de tweede reden, to leave Nigeria with all the challenges. om uit Nigeria weg te zijn met al die uitdagingen. There are so many challenges in that country. Er zijn zoveel uitdagingen in dat land. We need prayer. We hebben echt gebed We have nodig. a lot of prayer. We hebben echt heel veel gebed Because nodig. if you look at Africa, we are blessed. Als je kijkt naar Afrika, zijn we erg gezegend. There is no doubt about it. Daar is geen twijfel mogelijk. There's a lot of resources God has placed in that continent. Er zijn heel veel grondstoffen, middelen die God in dat land I'm geplaatst, in het talking continent of all geplaatst heeft. the African countries. En ik heb het over alle Afrikaanse landen. Because I've been to some of them. Want ik ben naar een aantal But geweest. in particular Nigeria. Maar heel bijzonder Nigeria. Because every day we sell about 220 million barrels of oil. 2.1 million barrels of oil. Dus 2,1 miljoen vaten olie worden dagelijks Apart from geproduceerd. other things that we are selling. En dan heb ik het nog niet over de andere dingen die we ook verkopen. And from that, at least $73 per barrel. En $73 per vat, Times 2.1 million. keer 2,1 miljoen, Every day. dagelijks. And yet, a lot of people are going to bed without food. En toch gaan er heel veel mensen slapen zonder iets te eten. A man was caught in my area, a retired rear admiral from Navy. En een gepensioneerde admiraal uit het leger werd getroffen. This man dug a hole, a sockaway, they call it in Nigeria. Ze noemen het een sockaway, dat is dus een soort gat. Where wastewater is supposed to go in. Waar afvalwater naartoe gaat. But for him, it was not for wastewater. Maar hij had het niet gedaan zodat er afvalwater naartoe He ging. store hard currency in that
Hard currency. En hij had daar dollars in opgeborgen. Not Nigerian money, dollar $1.2 billion in that place. 1,2 biljoen dollar had hij daar That's weggestopt. just one person. En dat was één persoon. And there are thousands of them like that around the country. En er zijn duizenden van zulke mensen in het land. I learned that if a man builds a air-conditioned room and store money there, En er was ook een man die een kamer heeft gebouwd met aircondition en daar geld in one of the government workers, opwerken. En, he created a room in his house. en ook een overheidsmedewerker had in zijn huis ruimte gemaakt. Full air condition, En dat was ook met and he airconditioning. stored dollar from the bottom to the ceiling. En hij had daarin dollars opgeslagen van de grond tot de plafond. And around him many are hungry. En rondom hen zijn er heel veel mensen die hongerig zijn. For me, I don't understand. En dat kan ik niet How one can begrijpen. be so greedy and selfish Hoe kan een mens zo hebzuchtig en that egoïstisch they zijn? don't care about the people around them, Dat het ze niet kan schelen hoe het is met de mensen om hen heen. that they can do such a thing. Dat ze zoiets kunnen doen. So when I look at Nigeria, they are catching them and they are putting them in prison. En deze mensen worden opgepakt en in de gevangenis gestopt. But that will not solve the problem. Maar daarmee is het probleem niet opgelost. It is our system that is corrupt. Want het is het systeem daar wat corrupt is. The system has to be changed. En het systeem moet veranderd worden. The political system has to change. Het politieke systeem moet The economic veranderen. system has to change. En het economische systeem moet You veranderen. know, our senators, you know how much they earn per month? Weet u hoeveel onze senatoren per maand verdienen? Senators, 39 million naira every month. 39 miljoen naira Which is per maand. $65,000 per month. En dat is maandelijk 5000 dollar. Every one of them. Hoeveel dollars? Yes, dollars. Hoeveel? 65,000 I had. Oh, Plus 65.000 no allowances, dollar. no nothing, just basic salary. Want dat is gewoon hun basissalaris. And yet, thousands and millions are suffering. En No job. toch zijn er ontzettend veel duizenden miljoenen mensen House of die Rep, they earn 27 million naira. En mensen die in het republiek plaatsnemen, Which is die about $47,000. verdienen $40.000 That's per even maand. my own salary the whole year has not reached 47. En zelfs mijn jaarsalaris komt daar niet op uit. Ja. As a pastor abroad in Amsterdam. Als een pastor in het buitenland in Amsterdam. So our system is completely corrupt. Dus ons systeem is I compleet cry for corrupt. Nigeria. En ik huil voor All our Nigeria. roads are completely in the mess. De wegen zijn echt in een verschrikkelijke When it toestand. rains, you have to roll up your trousers to this place to be able to go around. En als het regent moet je je pantalon tot boven de knie oprollen om ergens te Every komen. week we repair cars because the cars break down. En elke week moeten auto's gerepareerd worden, want die gaan It's stuk. sad. For me, I don't know how people are surviving there. Ik weet niet hoe mensen daar overleven. I don't know. So I was praying God let my ticket come quickly. It is tough. It is very tough. And then, if you don't have a vision, you cannot see. Pastor bad tot de Heer dat hij snel zijn ticket zou kunnen krijgen en concludeert dat je, als je niet daar moet zijn, kun je het niet volhouden. If you don't have a reason, Als je echt geen reden hebt, geen visie hebt, you can't go there. There's nothing to enjoy. In that kun area. je daar niet naartoe, want er is eigenlijk niets om van te genieten. So I asked him, how do you manage? En ik vraag aan die mensen, hoe red je het? And he said, we are used to it. We have no place to go. Ze zeggen, ja, we zijn eraan gewend, we kunnen nergens And I naartoe. cry. I cry. En ik heb echt gehuild. But there is hope. Maar er is hoop. And the only hope is the church. En de enige hoop is de kerk. You know, we also went to give training to pastors. Weet u, we hebben daar ook trainingen gegeven aan pastors. And En ik zal u een aantal that for me really made my foto's day. laten zien. En daar werd ik echt blij van. Because after the training, then the pastor begin to see the possibilities to Want bring a change. na de training zagen de pastors de mogelijkheden om een Let's start verandering. first with the school. Laten we eerst beginnen met de school. These are some of the children. When I tell you go, you go. Don't worry. Als ik Don't make zeg it automatic. ga verder, dan pas ga je verder. Dit zijn dus kinderen van de school. I want to thank all of you that is making this possible. En ik wil iedereen danken die dit mogelijk maakt. Because the school is growing. Want de school groeit. They end up the last year with only 38 kids. Now they have 49 kids. En ze hadden vorig jaar 38 en nu hebben ze 49 kinderen. So, and we give training to the teachers to understand what we are trying to do.
En we trainen de docenten zodat ze weten waar ze mee bezig zijn. Because we need to raise a new generation with a new mindset. Want we moeten een nieuwe generatie oprichten met een nieuwe gedachtegang. So what we're trying to do is to help the teachers to understand the vision of the school. En wat we doen is dat we de docenten helpen om de visie van de school te beseffen. And the value we want to instill in those children. En de waarden die we in die kinderen willen leggen. About integrity. Over About integriteit. accountability. En rekenschap kunnen geven, verantwoordelijkheid. About being proactive and bringing changes. En ook proactief zijn en veranderingen There are teweeg brengen. 7 major values we want these children to grow up with by the time they finish this school. En er zijn 7 waarden waarvan we willen dat die kinderen daarmee opgroeien als ze weggaan. Whenever I go, I train the teachers to understand those values. En elke keer als ik ga, dan train ik de docenten om deze waarden te begrijpen. Just show some of the pictures. So we thank God for this small contribution to bring a change to our nation. En we danken God voor deze kleine bijdrage om een verandering te At 5 brengen. in the evening. En we begonnen om 9 uur en eindigden om 5 uur 's middags. And it was really a blessing. En het was echt een zegen. Because at the end of this second training, we had the first training in February this year. Want de eerste training hadden we in februari van dit jaar. And this is the second training. En dit is de tweede training. And those pastors are beginning to really see that the way they are doing church before is wrong. En de pastors beginnen te beseffen dat hoe ze het eerst deden dat niet oké was. And they are understanding the purpose of which God has called them to be in the church. En ze begrijpen nu het doel waarom God ze in de kerk wil hebben. Before they were complaining they don't have money, there is nothing to do Eerst here. mopperden ze van we hebben geen geld en But this hier training iets te helped doen. them to see the resources God has placed around them. En deze training helpt ze om te zien welke middelen ze wel hebben om zich heen. Even some of them are telling by the time we come back we are going to see what they will start doing. En sommigen zeggen dat als we terugkomen dat we zullen zien wat ze allemaal gedaan So hebben. the third training is going to help them to see how they can mobilize the community to bring development. En de derde training zal ze helpen om te zien hoe ze de gemeenschap kunnen mobiliseren om verandering te brengen. Because many people are waiting for the government to do the development for them. Want veel mensen wachten op de overheid om dingen te ontwikkelen. But our government are so corrupt that they will not do any development. Maar They're only selfish. onze overheid is zo egoïstisch en corrupt But dat ze niet zullen when the doen. church can mobilize the whole community to begin to do their own development. Maar de kerk kan de gemeenschap mobiliseren om hun eigen ontwikkelingen te Because bewerkstelligen. in every community the resources are there. Want in elke gemeenschap zijn er For mogelijkheden. example, where we build this school, Bijvoorbeeld waar we de school gebouwd hebben, the population of that area is about 300,000 people. daar zijn ongeveer zo'n 300.000 bewoners. And if all the churches in that area can work together En als al die kerken in dat gebied samen kunnen werken and they're able to mobilize every individual in that area, en ze iedere bewoner kunnen they mobiliseren, can turn that community to something beautiful. dan kunnen ze van die gemeenschap iets moois maken. With a very simple calculation. Met een hele eenvoudige berekening. If everybody in that place could even bring 1,000 naira Als iedereen in dat gebied maar 1000 naira zou kunnen bijdragen, month. elke maand, and they are sincere and honest with it, en ze echt oprecht en eerlijk zijn, that means they can contribute 300,000 naira every month. dan zouden ze elke maand 300.000 naira kunnen And opbrengen. by the end of the year, En aan het einde van het you jaar multiply by 12. kun je dat als je het met 12 And it vermenigvuldigt. is so easy to bring 1,000 naira, which is about €2.50 here. 1000 naira is ongeveer €2,50. Everybody can easily give that. En dat kan iedereen wel makkelijk But afstaan. when they combine it together, it's a lot of money. Maar samengevoegd is het echt heel veel geld. And there's a lot they could do with it. En ze kunnen er dus heel veel mee They doen. can start building hospitals. Ze kunnen ziekenhuizen They can beginnen te start bouwen. making their own roads. En ze kunnen hun eigen wegen And they can put the herstellen. government to shame En ze kunnen de overheid te schande brengen. and know that we can develop our own community with the resources God has given us. En dat ze dan weten dat ze hun eigen gemeenschap kunnen ontwikkelen met de So middelen that die is God our ze geeft. final goal. En dat is ons uiteindelijke doel. And I pray it will happen in Jesus' name. En ik bid dat het zou helpen, Jezus, dat So het waar zal I worden. really want to in Jezus' naam. thank all of you for your prayers and support. En ik wil iedereen bedanken voor uw gebeden en uw And I want ondersteuning. to thank all the elders and the leaders for keeping the church running. En ik wil alle oudsten en leiders danken dat ze de gemeente gewoon. The only thing I have against every one of you is that you didn't send my own barbecue by DHL. En het enige wat ik tegen u heb is dat ik mijn eigen barbecue
Maar het is in de vriezer. Because I was expecting somebody to put it on DHL and send it to me. Maar ik had verwacht dat het heel snel naar me toe zou komen via DHL. I want to thank you very much Maar ik wil u hartelijk danken for allowing me to go to be a blessing to them dat there. u het hebt toegestaan dat ik daar een zegen kon zijn. We have all gone when I went. We all went with your prayers and support. En toen ik gegaan ben, bent u ook allemaal meegegaan met uw gebeden en uw ondersteuning. I know there's a reward and the Lord will grant us, every one of us, that reward in Jesus' En ik name. weet dat er een beloning is en God zal het ons allemaal geven in Jezus' So I naam. have a few minutes to share with you this morning the word of God. En ik wil voor een korte tijd het woord van God met u delen. Let's pray. I want to thank you because we are alive. Vader, ik wil u danken omdat we leven. You said in your word that everything that has breath must praise you. U heeft gezegd in uw woord dat alles wat adem heeft, u moet loven. We want to thank you that you have kept us alive, that we can praise you. En we willen u danken dat u ons levend hebt gehouden, zodat we u kunnen prijzen. Thank you for the grace you've given us to be part of your church. Dank u voor de genade die u ons schonk om deel van uw kerk te zijn. Father, we can never thank you enough. Vader, we kunnen u nooit genoeg danken. As we go into your word, En als we uw woord ingaan, Father, speak to us this morning. spreek dan ons deze morgen. Prepare our heart to receive from you. Bereid ons hart om van u te ontvangen. Open our eyes of understanding. En open onze ogen van begrip. Father, we pray that this word will not stand against us on the day of En judgment. we bidden dat dit woord niet tegen ons zal staan op de dag van oordeel. It will be a blessing to every one of us. Maar dat het een zegen voor elk van ons zal zijn. That you bring glory and honor to your name in our lives. Dat u glorie en eer aan uw naam brengt in We ons thank you leven. and we give you We praises. danken u en we geven u de We prijs. rebuke the one that has come to steal, to kill and to destroy. We straffen degene die gekomen is om te stelen en te vernietigen en te doden. We overcome every agent and the works of the enemy by the blood of Jesus Christ. En we overwinnen elke agent en elke aanval in de naam van We Jezus. pray that this word will not be stolen from us in the name of Jesus En we Christ. bidden dat dit woord niet van ons gestolen zal worden in de naam van Jezus Father, we Christus. thank you and we give you praises. Vader, we danken u en we geven u de prijs. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam bidden wij. Let us just say big amen. Let's open our Bible to Revelation 22. Laten we lezen in Openbaring 22. Revelation 22. Openbaring 22. And I read from verse 6 to 7 to 16. En we gaan lezen vanaf vers 6 tot vers 16. No, to verse 11, sorry. Oh, sorry, tot vers 11. Verse 6 to verse 11. Van vers 6 tot vers 11. Thank you, Father. Revelation 22 verse 6. So then he said to me, these words are faithful and true. And the Lord God of the holy prophets sent his angel to show his servants the things which must surely take place. Behold, I am coming quickly. Blessed is he who keeps the words of this prophecy of the book. Now I, John, saw and heard these things. And when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. Then he said to me, see that you do not do that, for I am your fellow servant, and of your brethren, the prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God. And he said to me, do not seal the words of this prophecy, for the time is at hand. He who is unjust, let him be unjust still. He who is filthy, let him be filthy still. He who is righteous, let him be righteous still. And he who is holy, let him be holy still. I will read it 17. And behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to give to everyone according to his work. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Blessed are those who do his commandments, that they may have the right to the tree of life, and may enter through the gates into the city. But outside are the dogs and scorers, sorcerers, and sexually immoral and murderers, and idolaters, and whoever loves and practices a lie. I, Jesus,
have sent my angel to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, and bright and morning star. And the Spirit and the bride say, Come. Let him who hears say, Come. Let him who thirsts come. Whoever desires, let him take the water of life. May the Lord bless his word in Jesus' name. Lord zegen in Jezus' naam. We all know this story when John was at the island of Patmos. En we weten allen, we kennen het verhaal van Johannes op het eiland Patmos. When the Lord began to reveal to him what is going to happen at the end. Toen de Heer begon te openbaren aan hem wat er zou gebeuren in de einde der tijden. And this is the conclusion of the story. En dit is dus de conclusie van het verhaal. And Jesus is coming back soon. Dat Jezus Christus spoedig komt. You don't need to be a prophet to know this. En u hoeft geen profeet te zijn om dit te weten. If you look at what is happening all around us. Als u kijkt naar wat er allemaal om ons heen gebeurt. Whenever you want to listen to news, there's no real news anymore. Als je wil luisteren naar het nieuws, is er geen echt nieuws meer. It's all rubbish. Het is allemaal It's all rommel. about accusation of sexual immorality, of killing somebody, Het of zijn allemaal dingen over seksuele immoraliteit, moorden en toestanden. So this confirms that the time is very short. En dat bevestigt dat de tijd kort is. And today when I was asking the Lord, what should I share with your church? En toen ik de Heer vanochtend vroeg, wat zal ik delen met uw gemeente? This is the scripture that the Lord gave me. En toen gaf de Heer mij dit. To remind us again that to always remember in everything we are doing, to remember that Jesus is coming back soon. Om bij alles wat we doen ons te herinneren dat Jezus spoedig komt. In everything we do, En in alles wat we we doen, should always remember moeten we altijd herinneren that the Lord is coming back soon. dat de Heer spoedig komt. Because it's very easy to be caught up Want het is heel makkelijk om helemaal in op all te our gaan met dingen. daily businesses and fear and our concern. In onze dagelijkse bezigheden en In zorgen. fact, I believe this message is also for me. En ik geloof dat deze boodschap ook voor mij Because is. it's very easy to be busy and saying you are serving the Lord, you are doing this one to bring development and all kind of things, and you caught up and you forget this important Want het is event. zo makkelijk om heel erg bezig te zijn en dingen te willen doen en veranderingen te willen brengen. Maar dan ga je helemaal op in al dat soort So the dingen. Lord is reminding us today En de Heer herinnert ons vandaag that aan. behold, I am coming quickly, Zie, ik kom spoedig. and I'm going to bring my reward with me, En ik heb mijn loon met mij. to give to everyone according to his work. En om aan ieder te geven gelijk zijn werken. And that reminds me, why did God brought us to this earth? En dat herinnert me eraan waarom God ons op deze What wereld is the gezet purpose heeft. of life? En wat is het doel van het leven? Is it to be born, to get married, have children, build houses, have money, and to die? Is het om geboren te worden, kinderen te krijgen, geld te hebben, huizen te bouwen en dan te It's just sterven? time to sit down and to think. We hebben gewoon tijd nodig om te zitten en na te denken. Waarom zijn we eigenlijk hier? Why did the Lord allow us to be born, even in the first place? Waarom heeft God het toegelaten dat we geboren zijn in de eerste And to be plaats? brought into His church? En dan ook deel zijn van zijn Because if you gemeente. don't know where we are going, Want als je niet weet waar je naartoe we gaat, end up in all kind of places. dan kom je waar dan ook terecht. It's good to know the purpose of which we have been born into this world, En het is goed om te weten wat het doel is waarom we in deze wereld and geboren to know zijn. the reason why God called us into His church. En om te weten waarom God ons geroepen heeft. Because in He's de kerk. saying here that, behold, I am coming quickly, Want hij zei, zie, ik kom spoedig. and my reward is with me to give to everyone according to his work. En heb het loon bij hem om iedereen te belonen naar zijn daden. So it's very clear that God has brought us to this earth to work for Him. En het is dus duidelijk dat God ons hier geplaatst heeft om voor hem aan het werk te gaan. He brought us here to serve Him with all our heart. Hij heeft ons hier gebracht om hem te dienen met geheel ons hart. And that is why He said, I'm coming back to reward everyone according to his work. En daarom heeft hij gezegd, ik kom spoedig en heb het loon bij hem om ieder te belonen naar zijn daden. So then if I hear this, I will have to ask myself, what kind of work am I doing? En als ik dit lees, hoor, dan moet ik me afvragen, wat voor werk doe ik? What kind of work are you doing? Wat voor werk doet u? Because He said, I'm coming to reward you according to your work. Want hij zegt, ik kom en ik heb mijn loon bij me om u te belonen naar uw daden. If you go back to the book of Genesis, En als je teruggaat naar het boek van Genesis, you will understand that when God created Adam and dan zult u daaruit begrijpen dat toen God Adam en Eva schiep, the only job He gave them
De enige opdracht die hij is zich to gaf take care of what he created. was om te zorgen voor wat hij geschapen had. That is all the assignment God gave to Adam and Eve. En dat was de enige opdracht die God aan Adam en Eva gaf. So everything they need, God supplied. Dus alles wat ze nodig hadden, heeft God They voorzien. had everything they need. They don't need to struggle for anything. Ze hadden alles en ze hoefden nergens voor te worstelen. But as we continue to read the book of Genesis, Maar als we het boek van Genesis verder we lezen, discover in chapter 3 dan zul je ontdekken in hoofdstuk 3 that the enemy came in there dat de vijand binnenkwam and deceived them en hen misleidde. that they can be their own boss. En tegen hen zei dat ze hun eigen baas They konden can be zijn. independent of God. They En don't dat ze need God. onafhankelijk van God konden leven en God niet They can be meer their hadden. own God. Dat ze hun eigen God konden zijn. And Adam and Eve, they fell for that deception. En Adam en Eva zijn gevallen voor die misleiding. My prayer is that none of us will be deceived in the name of Jesus. Mijn gebed is dat geen van ons misleid zal worden in de naam van Jezus. And because they fell for that deception, that's the problem we are all facing till now in the whole world. En omdat ze vielen voor die misleiding, hebben we nu problemen over deze hele wereld. Millions of people are not serving God anymore. En miljoenen mensen dienen God niet meer. They don't understand the reason why God placed us here on the earth. En ze begrijpen niet waarom God ons op deze aarde heeft geplaatst. So we have become our own boss. We are struggling for ourselves. En we zijn onze eigen baas geworden en worstelen zelf. And unfortunately, many of us that are in the church, we still don't understand. En jammer genoeg zijn velen van ons die in de kerk zijn nog steeds in onbegrip We hierover. struggle too much. En we worstelen What te we are veel. going to eat, what we are going to wear. Wat gaan we eten, wat gaan we dragen. If the way we prepare for wedding, we can prepare for the Lord like that, it will be great. En als we op dezelfde manier ons konden voorbereiden voor een huwelijk als voor de Heer, Can zou you het imagine geweldig how we zijn. prepare for wedding? Oh Kunt u my zich God. voorstellen hoe we voorbereiden voor een Even huwelijk? 6 months before that time, a year, people are already thinking, what am I going to wear? What am I Al going een to half buy? jaar tot een jaar denken mensen, wat ga ik dragen, wat We are ga going ik to doen, invite, where are they wie ga going ik to sing? uitnodigen, What waar kind gaan of ze hall are zitten they going to rent? en welke zaal gaat huren. We worry so much about so many things, We zijn zo bezorgd over zoveel dingen, but we forget about the most important thing, maar we vergeten het allerbelangrijkste. that the Lord is coming back soon. Dat de Heer spoedig komt. And is going to examine us according to the work of our hand. En hij gaat ons evalueren afhankelijk van onze daden. Because the reason why He placed us here is to work for Him. Want de reden waarom hij ons hier geplaatst heeft, is om voor hem aan The het werk Bible te says gaan. the earth and its fullness belong to God. Want de Bijbel zegt dat de aarde en zijn volheid van God zijn. And He has given it to every one of us. En hij heeft het aan ieder van ons So that gegeven. we can take care of what He has created. Zodat we kunnen zorgen voor dat wat hij geschapen But if heeft. you look around us and the world today, nobody is taking care of anything. Maar als je kijkt naar de wereld om ons heen, zorgt er niemand voor wat dan ook. Everybody is taking care of himself alone. Iedereen zorgt voor zichzelf, alleen voor And we zichzelf. don't care about things or people around us. En mensen om ons heen en dingen om ons heen kunnen ons niet schelen. It's good to sit down sometimes and just imagine things. Het is goed om gewoon te zitten en dingen te bedenken en over na te Because denken. I sat down and I imagine that. Supposing everybody understand this, En ik zat neer en ik bedacht, stel je voor dat iedereen dit begreep. that we understand that God placed us on the face of the earth to take care of the things He has created. Dat we zouden begrijpen dat God ons op de aarde heeft geplaatst om te zorgen voor de dingen die Hij geschapen How do heeft. we imagine the world will be like? Stelt u zich eens voor hoe de wereld er dan uit zou zien. It will be paradise on earth. Het zou een paradijs op aarde zijn. Because if God placed me here to take care of the things He has created, Want als God me hier geplaatst heeft om te zorgen voor de dingen die Hij geschapen and heeft. I know my brothers and sisters were created by God, En ik weet dat mijn broeders en zusters geschapen zijn door God. every individual on the face of the earth, they were created by God. En dat ieder individu op de aarde geschapen is door God. Then my job is to take care of them Dan is het mijn taak om voor hen te zorgen. with everything that God has given me, Met alles wat God me gegeven with heeft. all my talents, with all my giftedness, with all my resources. Met al mijn talenten, met al mijn gaven, met al mijn middelen. That is the main reason why God created us, En dat is de belangrijkste reden waarom God ons to take geschapen care heeft. of one another, Om te zorgen voor elkaar. take care of your partners.
Te zorgen voor je partner, take care of your children, te zorgen voor je take kinderen, care of your parents, te zorgen voor je take ouders, care of your neighbors. te zorgen voor je When buren. somebody is hungry, give him food to En als eat. iemand honger heeft, geef hem te When somebody eten. is thirsty, give him water to drink. En als iemand dorstig is, geef hem water When te somebody have drinken. no job and you can provide job for that En person. als iemand geen baan heeft en je kan een baan creëren, When doe somebody is dat. homeless and you have a place to invite that person to your home. En als iemand dakloos is, nodig dan die persoon uit in uw huis als Can u you eruit imagine ziet. if the whole world is doing this? Kunt u zich voorstellen als de hele wereld dit zou doen? How will the world be? Hoe zou de wereld er dan uitzien? I mean, to be the best place you will love to be. En het zou de beste plek zijn waar u graag wil zijn. If a community is doing this, understand that this is why God has placed us on the face of the earth. En als een gemeenschap dit begrijpt, dat God ze om die reden op aarde geplaatst That heeft, community will be the best community in the whole dan nation. zal die gemeenschap de beste gemeenschap zijn in het hele land. If a church understands this, Als een kerk dit begrijpt and we are practicing this en we dit in de praktijk with all our brengen, heart, met geheel ons hart, taking care of one another, echt zorgen voor that elkaar, will be the best church in the whole world. dan zou dat de beste kerk zijn in de hele wereld. But unfortunately, Maar jammer genoeg we are too much concerned about ourselves. zijn we echt te veel bezig met I mean, onszelf. just listen to the prayer of the saint. Luister gewoon naar het gebed van de heilige. Take your time, listen to our prayers. Neem de tijd en luister naar onze gebeden. You will understand what I'm saying. Dan begrijpt u wat ik zeg. We all want breakthrough for ourselves. We willen allemaal doorbraak hebben voor I onszelf. want God blessing for myself. En we willen God zegenen It's all voor about onszelf. self. Het is allemaal voor onszelf en voor You know, I onszelf. was in Nigeria and I said, you guys, you are worshiping God like this. En ik was in Nigeria en Everybody ik go to zei, church. Nearly everybody. aanbidden jullie God op deze manier? Waar ik was, daar ging bijna iedereen naar de kerk. Everybody. Nearly everybody. Bijna iedereen. In fact, one of my brothers, I went to Lagos and I saw him 10 a.m. in the morning. He just woke up. En ik zag een broer van mij die in Lagos om 10 uur 's morgens wakker And I werd. asked him, now, what happened? Are you sick? He said, no. En ik zei, ben je ziek? Hij zei Because he nee. looked so down, so weak. Want hij zag er zo zwakjes uit en You zo don't go to church. neergeslagen. I don't go to work today. He En ik said, zei, no. ga je niet werken vandaag? Hij zei nee. Then I said, why? En ik vroeg waarom. This on Tuesday. En dat was op dinsdag. And he told me they went to all night. En hij zei tegen me dat hij naar een nachtwaken geweest was. On Monday, you went to all night on Monday. Op maandag naar een nachtwaken. I want to go to work on Tuesday. You couldn't go. You are sleeping. Omdat je niet naar het werk en dan dus niet naar het He werk said, gaat. no. It's 21 days all night. En hij zei nee, het is een nachtwaken van 21 I dagen. said, what? En ik zei, wat is dat? 20 something, 21 days all Het zijn night. 21 dagen nachtwaken. Are you the one who killed Jesus? Hij zei nee, is dat het kruis For me, I geslagen. can't understand. En ik kon het niet begrijpen. 21 days all night? 21 dagen nachtwaken. What is wrong with you 21 guys? keer nachtwaken. Wat is er met jullie aan de hand? And then my brother said, no, that is small. Some people do 41 days. Mijn broer zei, maar dat is nog niks. Sommige mensen doen het 41 dagen. I said, you destroy your health. You kill yourself like this. Ik zeg daarmee doe je zo'n gezondheid This is tekort en too much beschadig je. unproductive for God's sake. Dit is niet productief. You waste 41 days in a year. You are doing not only praying. 41 dagen lang doe je niks en ben je alleen maar bezig met bidden. Is God so wicked that he can't hear your prayer unless you do 41 days Is like God zo'n God dat je niet, je gebeden niet beantwoord worden tenzij je 41 nachten bidt? Because we are serving is not that wicked. He knows our needs. De God die wij dienen is niet zo, want hij kent onze noden. So I said, God, you have to help this our nation. En ik zei, God, u moet dit land van ons People can helpen. pray. Mensen bidden. When you hear people praying, Als je mensen hoort bidden, you think heaven is coming down. dan denk je dat de hemel But neerkomt. when you look at the country Maar als je kijkt naar het land and you see the behavior of people en je ziet het gedrag van and you mensen see the way they treat each other, en je ziet hoe ze met elkaar then you omgaan, need to question yourself, to whom are we praying to? en dan moet je je afvragen tot wie hebben ze gebeden? Where is Jesus in all this? Waar is Jezus in dit alles? We have become so religious We zijn zo that religieus our geworden churches have become shrines dat onze kerken eigenlijk and our altaren pastors geworden have zijn become priests. en onze pastors zijn priesters So people geworden. only go there to find out what is going to happen to me tomorrow. En mensen gaan er naartoe om te ontdekken wat er morgen met ze zal And gebeuren. all these pastors tell them all kind of rubbish. En die pastors vertelt ze allerlei nonsens.
And those who did not have anything to tell them, they will go to get a voodoo or to open their En degenen die niets kunnen zeggen, die gaan naar een We've turned voodoo-priester. En Christianity to all kind of rubbish. all we hebben kind het of- christendom tot een hele toestand gemaakt. Christian life is not so difficult. Terwijl het christenleven It's helemaal to niet zo love God moeilijk with all is. your heart Er staat alleen maar dat je God moet and to liefhebben met love heel people je hart. around you. En de mensen om je heen als And Jesus jezelf. said all the laws are in all these two. Just these two. Love God and love En de people. gehele wet is daarin vervat, zei de Heer Jezus. Heb God lief en heb je naaste lief als jezelf. You don't need to go to 41 all night before God can answer your En je prayer. hoeft niet 41 keer naar een nachtwaken te gaan voordat God je gebeden beantwoordt. If we are obedient to God En als wij gehoorzaam zijn aan God and do God's will, en we Gods wil doen, God's will will be done in our life. dan zal Gods wil geschieden In in fact, ons he said leven. before we call, he will answer us. Hij zegt in feite, voordat we roepen zal Hij You know antwoorden. how many blood is shed in our country back home every day? Hoeveel bloed wordt er vergoten in ons land? People kill each other. Mensen vermoorden elkaar. There was a woman they said they caught just a week before I arrived. Een week voordat ik kwam hebben ze een vrouw gepakt. And that woman has been, there was a bridge on the express road, and that woman always it looks like a mad person. En die vrouw was waarschijnlijk een gek. En So er was people een brug. think she's homeless En mensen dachten dat ze dus and dakloos she's was. crazy. En dat ze gek was. Somebody just drive past her. Nobody even go to her to take care and say, what is your problem? Can I help you? En niemand stopte voor haar. Iedereen reed voorbij. Niemand vroeg haar, wat is er met je? Kan ik je helpen? And I can understand because I learned later that you cannot go and help somebody in problem. Why? Because you run into problem yourself. Want ik heb begrepen dat men dat niet doet. Omdat ze bang zijn dat als je iemand vraagt, dat je waarschijnlijk zelf ook problemen krijgt. Among the pastors we trained, one of them was telling us what happened to them on the way from Abuja to Lorry. En een pastor vertelde mij wat er gebeurde op weg van Abuja naar Warri. They were behind a car, En er was een auto voor hen. and that car had an accident. The tire burst and it somersault. En die auto voor hen had een band die stuk ging, een klapband. En, Four people in that car, they were seriously wounded. en 4 mensen in die auto waren dus ernstig gewond. But fortunately, none of them died. Maar gelukkig stierf geen van So hen. these people parked their car and went to rescue them. En deze mensen hebben hun auto aan de kant gezet en zijn gegaan om te helpen. They carried them to the nearest hospital. En ze hebben ze gebracht naar dichtstbijzijn And as ziekenhuis. they entered the hospital and submit those people for treatment, En toen ze die mensen daar afgaven of afleverden voor behandeling, before they know it, a truck of police already came to the hospital. voor ze het wisten was daar een politieauto. And they were asking, who are those people who killed those people? Who are those people who killed those people? En die vroegen van wie zijn die mensen die 4 mensen vermoord hebben. And then the doctor said, these are the people who brought them. He said, we only helped them, they had us En toen zei de arts, before they know, they put handcuffs for them. en toen zeiden ze van ja, dit zijn die mensen die gebracht werden. En toen werden die mensen die geholpen hadden And they were accusing gearresteerd. them, you are the one who had that accident and killed these people, you are going to jail. En ze zeiden ja, u bent degene die dat veroorzaakt heeft, u gaat de gevangenis Is it in. a crime to help people in trouble? Is het een misdaad om mensen te helpen die een probleem hebben? But fortunately for them, Maar gelukkig there was a policeman who witnessed all the problems. was er een politieman die gezien had dat die auto een klapband had over de kop ging. He was one of those people that was wounded. En hij was een van die gewonde mensen. It was that man who told them, I'm a policeman, and showed them that these people rescued us, they didn't En kill hij us. zei, luister, deze mensen hebben ons niet verwond. Kijk, ik ben een politieagent. If that one was not there, suppose they have all died. Als ze allemaal dood waren, hadden ze een probleem gehad. So when they saw this woman on the road, nobody cares to even Dus ask what als is ze your die mensen problem. zien, zo iemand zien op straat, dan vragen ze niet wat is je probleem. But one day, they noticed that this woman will go under the bridge En op een dag ontdekten ze dat deze vrouw onder de brug ging. and disappear for some time. Somebody has been watching her. Dat ze dan voor een tijdje weg was. So that person alerted the police that this one, she's not an ordinary woman. En de persoon die dit zag gebeuren, zei tegen de politie, deze vrouw is niet zomaar iemand. That's Nigerian English. It's not an ordinary woman. No. Gewone vrouw hoor. The police came and investigated and they found that this woman was normal. En de politie kwam en ze onderzochten en kwamen erachter dat deze vrouw She was not normaal was. only normal, Ze was niet alleen maar she een had normaal been mens. kidnapping children.
Maar dat ze kinderen ontvoerde. She will kidnap them, and I don't know how she does it. She will make them unconscious, En ze maakte deze kinderen bewusteloos and then sell them en verkocht ze for rituals. voor rituelen. It's terrible what is going on. People have sold themselves to the devil Mensen hebben zichzelf aan de duivel just because of overgegeven. money and materiality. Alleen vanwege geld en Only for materiële money. dingen. Alleen vanwege geld. In fact, people are worshiping money. En mensen aanbidden geld. It's all about money. Het gaat allemaal om geld. Once you have money, you can do anything and get away with it. Als je eenmaal geld hebt, kun je alles doen en ook So nog everybody is verbergen. struggling. If you don't have money, you are nobody. En als je geen geld hebt, dan ben je niemand. In fact, if you like me, when I go back home, I just pipe low. I lie low. Nobody knows I'm around. En als ik terug ga, dan zorg ik dat ik daar eigenlijk op de achtergrond Because blijf. nobody recognizes you if you don't have money. Want niemand erkent je als je geen geld They hebt. even insult you. You come from abroad and you don't have anything. Ze beledigen jezelf, zo van ja, je komt uit het When I buitenland. go, I don't have a car. Ga je toch geen auto? I put on my slippers and I walk around like the ordinary people. En ik doe gewoon mijn slippers aan en loop rond als de gewone And that mensen. saves me a lot of trouble. Nobody come to my house to ask for anything. En dat behoeft me voor veel problemen. Niemand komt naar mijn huis en If one vraagt of me. my brothers here say, you go to Brother Moses, good luck to you. You can go. Als mensen zeggen, ga je naar broeder Mozes, nou, I mean, zet dan maar. what is happening back home is really terrible. En wat er echt in Nigeria gebeurt is echt I verschrikkelijk. told the pastor, you are the hope of our nation. En ik zei tegen de pastors, u bent de hoop And I van ons want to land. tell every one of us today, you are the hope of your community, of your En family, ik of wil your tegen neighbor. iedereen zeggen, u bent de hoop van uw Every one of familie, us. van uw gemeenschap, ieder van ons. Because the spirit of God that God has given to us is not for nothing, it's to serve God. Want de geest van God die hij ons gegeven heeft, is niet voor niets, maar is om hem te dienen. It's to confront every form of injustice. En het is om tegen elke vorm van ongerechtigheid op te It's to set treden. people free from every form of captivity. En het is om iedereen vrij te zetten van elke vorm Either van spiritual gevangenheid. captivity or physical captivity, or any kind of captivity. Of het nou letterlijke gevangenschap is of geestelijke gevangenschap, maakt niet uit. We have been anointed to serve the Lord in all areas. We zijn gezalfd om God op elk gebied te dienen. Beginning in our homes. Te beginnen in onze huizen. Because there are a lot of challenges in our different homes. Want er zijn heel veel uitdagingen in onze huizen. And those of us who know this God we are serving, we have to do exploits beginning in our homes. En wij die God kennen, de God die we dienen, moeten kloeke daden We have doen in to, onze we have to huizen. stand in gap for every member of our family. We moeten op de bres staan voor ieder familielid van ons. This Bible that we read say is coming to judge every one of us according to our work. En de Bijbel zegt dat hij komt om iedereen te oordelen naar zijn werken. Unfortunately, I cannot do for anybody. I can only do my own. En ik kan jammer genoeg niet de werken van iemand anders doen, maar alleen mijn eigen werken. You can't save your wife. You can't save your children. Je kan je vrouw of je kinderen niet All redden. of us will stand one day before God on your own. Elk van ons zal één dag alleen voor God staan. It's good to remember that. En het is goed om daaraan te denken. And once you remember that, you should stand in gap for people that are yet to give their lives En to als je Jesus. eenmaal dat beseft, dan moet je op de bres staan voor mensen die hun leven nog aan God moeten geven. Let's begin our home. En laten we thuis To beginnen. serve one another. Om elkaar te To dienen. take care of one another. Om te zorgen voor To elkaar. intercede for one another. Om voorbeden te doen And voor then let's elkaar. take it to our place of work. En laat ons het ook doen op ons Because that werk. is the only assignment God has given En us. dat is de enige opdracht die God ons gegeven heeft. Take care of all that I have created. Zorg voor alles wat ik geschapen Be heb. a blessing to people around you. Wees een zegen voor de mensen om Be je heen. concerned about what is going on in the life of people. En wees bewogen over wat er gebeurt in het leven And van do whatever mensen. you can do about it. En doe wat u ook kan doen eraan. Because Jesus, whether we like it or not, is coming back. Want Jezus komt terug, of we het nu fijn vinden of niet. Whether the world is ready or not for him, is coming back. Of de wereld nu klaar is voor hem of niet, hij komt terug. I don't know how long it will take. En ik weet niet hoe lang het nog duurt. Because some few years ago, people are really busy with it, but now it has spiked down again. Nobody's talking about it again. En jaren geleden was iedereen erover bezig en nu zie je dat het een beetje afgezwakt is en praat niemand er meer over. And the Bible says he will come like a thief in the night when we are less expecting him. En de Bijbel zegt dat hij komt als een dief in de nacht als we hem niet verwachten. That is why we need to remind ourselves regularly En daarom moeten we onszelf daar regelmatig aan herinneren. and to get busy with the assignment that God has given to En us. bezig zijn met de opdracht die God ons gegeven I heeft. know we all have different needs.
En ik weet dat we allemaal andere behoeften hebben. And the Lord promised in His word En de Heer heeft beloofd in zijn woord. that He will take care of those needs. Do we believe it? En dat Hij zal zorgen voor die noden. Geloven we dat? Many of us, we don't believe it. En veel van ons geloven dat niet. That is why we struggle so much. En daarom worstelen we We zoveel. don't need to struggle. En we hoeven niet te worstelen. As long as we are busy doing God's work, Zolang we maar bezig zijn met het werk van God. He knows what we need. Hij weet wat we nodig He knows hebben. the battle we are fighting. Hij weet welke strijd we And He's the strijden. only one who can fight that battle. En Hij is de enige die die strijd voor Because ons the kan battle strijden. belongs to Him. Want de strijd behoort Hem Because toe. I know the enemy doesn't want us to serve Him. Want ik weet dat de vijand niet wil dat we God dienen. That's why He told Jesus, if you bow down for me, I will give you everything you owe. Daarom zei Hij tegen Jezus, als je voor mij buigt, zal ik je alles in de hele wereld And He's geven. doing the same thing all over the world today. En Hij doet hetzelfde over de hele wereld And vandaag. people are bowing down for the devil every minute. En mensen buigen neer voor de duivel elke minuut. But I tell you, when the devil gives you one thing, he will take back 20 something things. Als de duivel je één ding geeft, pakt hij 20 terug. We don't need to bow down for any devil. We moeten niet buigen voor geen enkele duivel. For the time that God has given us to spend on this earth, let's focus on what He has called us to do. Maar in de tijd die God ons gegeven heeft om door te brengen op deze aarde, laten we ons richten op wat Hij ons gegeven Let's heeft. serve Him om te with doen. all our heart. Laten we Hem dienen met geheel ons hart. Another thing I want you to remind you in order to get ready for His coming En één ander ding waar ik u aan wil herinneren om klaar te zijn voor zijn komst, is in Colossians chapter 3. staat in Colossense hoofdstuk 3. As I round up Colossians chapter 3, Colossense hoofdstuk 3, and I'm going to read from verse 1. vanaf vers 1. Colossians chapter 3, verse 1. Colossense hoofdstuk 3, vanaf vers 1. It says, if then you have been raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, and not on things on the earth. For you died, and your life is hidden with Christ in God. So when Christ, who is your life, appears, then you also will appear with Him in glory. I pray this will be our portion in the En name ik of bid dat dit ons deel Jesus. zal zijn in de naam van Jezus. So that when Christ, who is our life, appears, Als u nu met Christus uit de dood bent opgewekt, streef dan naar wat boven is. then you also will appear with Him in glory. Waar Christus zit aan de rechterhand van God, richt u op wat boven is en niet op wat op de aarde is. Are you reading the scripture? Yes? Yeah, read it, finish. Oké. U bent immers gestorven en uw leven ligt met Christus verborgen in God. En wanneer Christus uw leven verschijnt, zult ook u samen met Hem in luister verschijnen. So let's set our minds on the things above. Laten we onze gedachten richten op de dingen die boven Because that's zijn. our final destination. Want dat is onze uiteindelijke bestemming. We are just here for a short time, We zijn hier voor een korte tijd. a maximum of 100 years. If God, Maximaal 100 jaar als God's grace. genade schijnt. I don't want to spend more than 80. I told God, when He said, take me home. Ik zei tegen God, ik wil niet ouder dan 80 worden. Als ik dat bereikt heb, If zeg by ik the van hou grace thuis. I'm 80 years old, then this is enough. Als ik door zijn genade 80 word, vind ik dat genoeg. So we are only here for a short period. We zijn hier voor een korte tijd. If God permits, I only have 19 more years to spend. Als God het toestaat, heb ik nog 19 jaar te I'm already maken. 60. Want ik ben al 60. I'm going to 61, okay. Ik word bijna 61. So if the Lord permits, Dus I als de don't Heer want het more than toestaat, 20 more years, I'm gone. wil ik niet meer dan 20 jaar doorbrengen. But I pray that 21 years, I want to make a difference wherever I go. Maar ik wil in de jaren die me nog resten een verschil uitmaken. I want to impact life and bring changes in everywhere I go. Ik wil invloed hebben waar ik ook ga. And the life that will bring glory to God and to God alone. Een leven wat eer en glorie brengt aan God en aan So God. please, alleen. let's keep our minds in our final destination. Dus laten onze gedachten gericht zijn op onze uiteindelijke And the bestemming. key to that is to begin every day with the end in mind. En de sleutel daarvan is om met uw oog gericht op het einde. Let's remember where we are going at the end of the time. We are En spending. laten we beseffen waar we aan het eind van dit alles So naartoe that gaan. everything we do, Zodat alles wat we doen, we can always do it in anticipation of where we are going. dat we het kunnen doen met dat in gedachten.
Because we have a goal, and the goal is to be with the Lord forever. Want ons doel is om voor altijd bij I de don't know Heer te about you, zijn. I'm looking forward to that. Because this world is completely in a darkness. Maar ik weet niet wat u betreft, maar ik kijk er naar uit, want deze wereld is echt in een verschrikkelijke toestand. I'm looking forward to a new earth and a new heaven. En ik kijk uit naar een nieuwe hemel en een nieuwe Because aarde. I believe what the Bible says. Want ik geloof wat de Bijbel There zegt. is going to be a new earth and a new heaven. Dat er een nieuwe hemel en een nieuwe aarde That zal will be zijn. completely different from what we have now. En het zal totaal anders zijn dan wat we nu hebben. I don't know about you, but I'm looking forward to that. En ik weet niet wat u betreft, maar ik kijk er naar uit. And if you are looking forward to that, En als u er naar uitkijkt, let that influence everything we do every day. laat het invloed hebben op alles wat u elke dag doet. So let's do everything with the end in mind. Laat ons alles doen met het eind in Every gedachten. day of our lives. Elke dag van ons leven. And the Lord will help us in Jesus' name. En de Heer zal ons helpen in Let's Jezus' stand on our feet Laten we gaan staan. as we thank God for His word. Als we God danken voor zijn woord. Thank you, Father. Let's just thank the Lord for this word that He has brought to us this Laten morning. we ons God danken voor het woord dat hij ons deze To morgen remind us that He's coming back again. Dat hij ons aan herinnert dat hij To terugkomt. remind us of the assignment He has given us. En ons herinneren aan die opdracht die hij ons Let us gegeven begin heeft. to praise the Lord for the gift of life that is given us to serve Him. Laten we God prijzen voor de gave van het leven om hem te prijzen. Father, we give you praise. Vader, we geven u de prijs. Father, we bless your mighty name. Vader, we prijzen u dan. Father, we glorify you for anointing us to serve you. For creating us to serve te you. dienen. For the possibility you have given us, for the gift of life to serve you. Van het leven om u te Oh, Father, dienen. receive all the glory and the honor. En Vader, ontvang alle eer. We thank you for giving us the understanding to know the reason why you have placed us on the earth. Dank u dat u ons begrip geeft om te weten waarom u ons op aarde geplaatst That we heeft. can love you and we love people around us. En dat we u kunnen liefhebben en mensen om ons heen kunnen That liefhebben. to serve you and to serve one another. En dat we u kunnen dienen en elkaar kunnen Oh, dienen. Father, thank you for giving us this understanding. Vader, we danken u dat u ons dit We begrip just geeft. give you all the glory this morning. We geven u alle eer deze We morgen. bless your name this morning. Zegen u deze Father, we morgen. are trusting that this word that you have given us will stand with us for the rest of our life in the name of We Jesus. vertrouwen erop dat dit woord de rest van ons leven met ons zal gaan. It should not stand against us on the day of En judgment. dat het niet tegen ons getuigt op de dag van Father, help oordeel. us to begin every day with the end in mind. Vader, help ons om elke dag te beginnen met ons gezicht op het einde. To know that our goal is to be with you for eternity. Te weten dat ons doel is om voor eeuwig bij u te zijn. On a new earth and a new heaven. Op een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Father, we give you all the glory, Lord. Vader, we geven u alle I want you eer. to pray for yourself this Dit voor morning. uzelf deze morgen. Because the Bible says we should focus on seek these things, those things that are above and not things on En de earth. Bijbel zegt dat we ons moeten richten op de dingen die boven zijn en niet de dingen Please die pray deze the aarde. grace to put your attention on the things above and not on the things below. That God should give you that grace Dit this voor de morning. genade dat u uw gedachten richt op de dingen die boven zijn. En niet op The de dingen die enablement to beneden zijn. focus on the things above. That God should grant you this morning in the name of Jesus En de Christ. mogelijkheid om u te richten op de dingen die boven zijn. That you will not be distracted in the name of Dat Jesus u niet Christ. afgeleid zult zijn. That you will not be deceived in the name of Jesus Dat Christ. u niet misleid zult zijn. That you will not lose eternity in the name of Jesus Christ. Oh, Father, that's my prayer this morning. That you will help me to focus on the things above and not on the things below. The grace, the enablement to focus on the things above. Father, grant unto me in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray, oh God, that nothing will distract me, nothing will deceive me in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Father, grant us your grace, grant everyone, grant your church the grace to focus on the things above in the mighty name of Jesus Christ. Father, we overcome every form of deception, every lies of the enemy. Father, we overcome by the blood of Jesus Christ. Let your truth guide us and lead us in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, Lord, and we give you praise. You know, there is somebody who doesn't want us to make eternity. Er is iemand die niet wil dat we de eeuwigheid There halen. is somebody, and the name is devil. Zijn naam is duivel. And he uses all kind of tricks, En hij gebruikt allerlei, all kind of deceptions and lies. en allerlei misleidingen. So we're going to pray this morning We gaan bidden that deze God, morgen. you are the one that can fight my battle. God, u bent degene die Father, mij arise so that when the enemy come like a flood, you will lift up a standard against him. Dat wanneer de That vijand komt I will als not een be vloed, dat u deceived, I will dat not be kunt opheffen. deceived. Dat ik I will niet not be misleid deceived zal by the worden. lies and deception of the enemy in
in the name of Jesus. Pray for yourself this morning. Father, I overcome the enemy by the blood of Jesus. Father, thank you, Father, for fighting my battle against every form of discouragement, against every form of deception. I overcome by the blood of Jesus. I will not be deceived in Jesus' name. Father, I call upon the blood of Jesus to answer my behalf. In the name of Jesus, every form of deception of the enemy, I overcome by the blood of Jesus. Thank you for your name shall be glorified. Father, I want to thank you. Thank you, Lord, because you who began a good work in us, you will complete it in the name of Jesus. Because nothing is impossible for you. We give you all the glory, Father. Thank you, Father. Father, I want to thank you for your word. You have spoken to us very clearly. And we are praying, oh God, that this word will bear fruit in our life in the name of Jesus. Father, we are asking for grace. We are asking for fresh anointing upon our lives. To be able to do that which you have assigned for us to do on earth. That we may love you with all our heart, with all our mind, with all our strength, and to love everyone around us as you have enable us to love them. That we can be an answer to people's problems in the mighty name of Jesus. That we can be the light and the salt wherever we go in the name of Jesus Christ. Father, that anointing to be the salt and the light, grant unto us in the name of Jesus Christ. The anointing to be a blessing wherever we go, grant unto us in the name of Jesus Christ. The resources we need to be a blessing, Father, grant unto us in the name of Jesus Christ. Father, we are trusting you from our home. Make us a blessing to one another in the name of Jesus Christ. At our places of work, make us a blessing to one another in the name of Jesus Christ. In your church, make us a blessing to one another in the name of Jesus Christ. In our neighborhood, make us people that make a difference in the name of Jesus Christ. Mensen zijn die het verschil uitmaken, ook in onze buurt, in de naam van Jezus. Father, we thank you, Lord. Vader, we danken u. I will give you all the glory. We geven u alle eer. In Jesus' mighty name we pray. And let us just say a big amen. Let's put our hands together for the Lord Jesus Christ. The faith will only come when you have heard. Maar het geloof komt God. alleen. No matter what is coming, you are still there. The Bible said, then shall you be like a tree planted by the rivers of water. In the process of serving the Lord, we will come across some challenges. They were in one accord. I did not do it. It's not the evidence to set you free. Reject everything that will bring you down. Reject everything that you know that God is not pleased with. You want God to visit your congregation. You have to be together in one accord. The blessings of God, we use it as excuses.